Ben ik er even eens aan het praten, moest niet een applaus voor allemaal voor die go bij zie je? Ja, wie zo? Oh, knakt u het. Die leuk klappen voor mij, schuur. Gekke oude nummer. Laat het zuren, jongens, maar weet dat je klapt is. Leuk zeg hier, weer leuk. Kom mee gezellig naartoe. Ja, wat? Dan kom ik gezellig naartoe. Ja, weet ze wat ze de eerste? Ja. En het soppen tegen maar op met die. Ga eens, terug, nu. Daar. En vlot. Het gaat meteen bij de basis bij onze tweeën, hè. Niks weg te lopen, hij zoekt, luisteren. Ja, dat Hier zul je pissen op de punt van mijn schoen. Moet ik dat nu doen? En daarboven zat hij en die begon meteen te klappen wie ze dat zag. Ik heb zeker toen zo niks te vertellen al, hè joh. Greunen. Maar kom toch zo terug, hè. Hij zoekt terug. Ja. Ja, dus moesten we nu weglopen. Ja, en dan nee. zullen we die lui dat gewoon vertellen van de vakantie. Oh jongens, we zijn naar Oostenrijk geweest met de bus. Ja, met de bus. Schitterend. Schitterend. Echt, wat moet je ook eens doen? Moet je eens doen. Ja, in zo'n bus, daar zit alles in. Alles. Modern. Gans modern. Er zit een radio in. Een radio. En een televisie. En een televisie. En een video. En een video. Papegei. Nou, hoef je me niet na te zeggen, dat is al overal maar één van de één uur. Mag ik weer gewoon, Ja, ja? alleen maar. Een bar. Gelukkig zat er om me heen van erin. Leuk, ja. Ja, dan zaten er nog geen 20 minuten in de bus, dat ziet de bar toch al leeg. Oh. Al een draaiengurgel. Er zaten er niet, wat er gebeurt. Nee, wat ze tegen die lui moest vertellen wat een paar waren in die bus. Ja. Raai iets wat in die bus was. Eerlijk boer. En een wc. En een echte. En een pot en een bril. Au. En zie je zo nog niet erop, ging het goede alarm al. Nee, gratis dat roet lampje boven de wc, dat gaat branden en de lui te waarschuwen dat ik erop zat. Dan hoesten de lui niet voor de waarschuwen, joh. Die staat onder de deur. Steendier. Nee, gratis dat roet lampje, dat gaat boven de deur aan. En de lui in de bus te waarschuwen dat jij hem in de wijk in. Die lui zijn heel gehaald voor. Mensen dat het ergens in de kop al voor dat we zeker niet komen als die met een derrière komt, zou de luxe op dat puntje zit. Oude schogel. Nee, hadden ze nu niet gevraagd voor die raststattelen waren gaan eten voor een slekker doen. Daar hadden ze sowieso niet moeten stoppen. Wat een zwijnerij. Juist wie het eten. Zwijnenvlees met krabbellenveert. Ja, maar als het een behoefte moest doen, moest het toch op een wc. Is het een behoefte? De behoefte als ze op de wc moeten doen in de bus. En ze hadden moeten stoppen voor de eten moet die borden stoten. Wat voor boren. Tot ze kon eten natuurlijk. In gans Duitsland is niks anders te eten langs de route wie is in de raststattelen. Nee, dan hebben ze niet goed geloerd. Ze waren er niet over de grens in Aken. Stond al zo'n groen blauw bord. Ah ja? Ja. Wat stond dat aan? Essen. Jullie moe, Ja, ook kan niet met die klappen. Of zeg je nou zo stom wie ze is. Essen, dat is een plaats. Niks hoor. Essen, dat is een plaats. Nee, en dat is dat de boort moeder dat. die me dan met de watchers heeft tegen mij gezegd, als er in Duitsland komt is Essen eten, leer me nog geen Duits, hè joh. Werp dat wees dat de plaats Essen, dat is hetzelfde wie Frankfurt, Berlin, Hamburg, dat heeft er gewoon niks met eten te maken. Dat is allemaal Essen. Frankfurter Würsten, Berliner bollen, hamburgers, het is allemaal Essen. Ja, dat giet het zich dan in Duitsland, maar in Oostenrijk giet het zich niet. Er is het nog erger. In Duitsland. Dat vreten ze eigen lui, joh. In Je Oostenrijk. hebt het gezien op de kaart, Wiener Schnitzel, Zigeuner Schnitzel, Jäger Schnitzel. Dat is het verschrikkelijk trouwens. Weet ze wat een verschil nou eigenlijk is? Ja. Die worden gepaneerd. hè. Ja. Zeg maar bij wie we aan de grens kwamen was chic, hè. Chic? We gingen toch, dames en heren, Chic? ik zal u het al vertellen, we Vond kwamen... ze dat chic? Het is trouwens de sodemieter wat daar stond, ik mis. Vond ze dat chic? Ja, dat was prachtig. Maar vond ze dat prachtig? Graag iets wat tegen mij door te vragen. Mevrouw Berbel, hebben ze was te verzollen? Die zegt, die kan ik, let in alles toe te vertellen, joh. Ik heb het hem zo gedaan in goed Duits. Ik heb tegen hem gezegd, I have the broek aan thuis.
Die zag niks meer. Niks meer. Wat krijg je van nu? Wat is dat? Frans is weer een putje meer. Zet neer. Nee, die krijg je zo. Zet neer. Gezondheid, zet neer. Zo, weet je wie dat heeft? Emancipatie. Vertel eens liever tegen de lui van het hotel. Kom. Oh, jongens, Sjoen. Prachtig. Sjoen is dat. Just wie in een buikje. Ja, hè Berg. Prachtig. Zo tegen de bergen. Prachtig, just wie in het buikje. Ja, 16 hoog. Ja, dat stond niet in het buikje. Met die biesten allemaal wat. Ja, Hè? allemaal biesten. Ja, schitterend. Zo als ze nog boete laat worden. Gemzen. Oh, ja. Gemzen Ja. waren het. Ja. Sprongen van klip naar klip. Ja. En die palmboom zo erin. Nee, gratis. Dat waren toch niet in Oostenrijk, die palmboom. Dat waren weer voor een Honolulu, hoor. In Honolulu. Oh. Dat heb je nog gedaan, met zo'n rete ruksje nog. Ja, ook het Oh, lawaai, kiki. Alle manslui komen naar boete. Ja. Komen allemaal naar me kijken. Dat kan niet behalen. Nee, gratis de halve door die deur. We branden de deur van Oostenrijk. Ja. Dan moet je het vertellen tegen de lui. Wat? Vrouw lui, als je nog eens een keer naar Oostenrijk gaat, naar de wintersport, hè, dan moet je gewoon naar Winterglammerberg. Ja, Tegen de buurt van Kitselbugen. ja, ziek hè. Heertjes, en dan moet je je skiles pakken van Dartoni. Ja, dat zal wel, maar dat doen we niet. Heerlijk. Ja, wat heerlijk. Heerlijk wel Dat doe Dartoni. niet preul. Niks door die preul, maar een heerlijke Wiener Schnitzel. Ja, dan vertel ons al de leuk is je skiles hebt gehad, hè? Nee, dat hoeft ze niet. Nee, wie zijn aan mijn Tony in het daal stond, hè? En mevrouw boven op de berg. En dan aan mijn Tony maar schreeuwen, Frau Berbel, rutschen Sie mal ruhig nach unten. Ja, Frau Berbel, das ist richtig, aber halten Sie die Beine zusammen, sonst kommen die Tannenbäume dazwischen. Kun je jullie voorstellen met een snel zeker over die Tannenbäume? En dan maar tegen iedereen vertellen dat die bunkers zo geen willen van de zoerie. Het is nu maar goed geweest. Nee, maar die is fijn, maar dan Als zeggen die we. kon zeggen dat ze geskiet had. Lelijke lange leugen die hebben. Wat? Niet lange leuk. Was juist Eddie de Nigel. In de grondverf. Hij had de Nigel die deur gaan niet te skiën, want ik heb zijn hoogteprijs. Lelijke leugen die. Nee, doe in godsnaam hoe. Die heb zijn hoogteprijs, want ze zeggen van niet. Die hebben stond de duurde best al duizelig als de sommers eten, doen ze het niet vertrouwen. Als ze 2 paar sokken aan hebben, is het nog klein. Maar je bent toch wel met, ik ben het slecht even naar boven gegaan. Ja, dat heb ze gedaan. Toen kwamen ze in Oostenrijk tegen, die zei, grüß Gott, want wat hij zei. Welke Meijerberg kon die dingen zo? Ja, maar wat toch chic hier. Was zeker chic. Was zeker chic. Ik kan eens tegen de lui vertellen, ik heb zelfs met gedaan aan de sluidrum. Op de sla om het dan. Niks sla om, ik heb niks omgeslagen, dat moest de lui niet Nee, vertellen. dat was niet de bedoeling dat ze omslees van de deze wel. En dan brengt op een salte deur achterover. Ja, ik, maar niet de paaltjes. Nee. En tot ik verder was die show. Maar iedere show. Nee, dat zal niet mooi zien. Wie ik gestaan had, die mensen zei, go, en toen stond ze niet langs de kant. Hop, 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 hop. Wat mensen opgezocht. Ja, op is zo. Maar wij waren wel chic in. Ja, wel zeker chic in Oostenrijk. Oh, leuk, dat wordt het met. Zo voor ons allemaal samen met gewoon. Ja. Gek, nou, ik Wat? reis, Ga ik stil bij. ik reis er toch niet in één bus. Dan lopen we toch met een dubbeldekker. Is dat verrijkt nog niet? Wat? Nee, dat krijg je niet in. Wat niet? Er zit bovenin geen chauffeur. Dat kun je niet aan. We hebben Pieter Woede betaald. Ja, die zoeken we nu wel, hè. Dat kun je niet aan. Nee, jong. Ik wil wel nog een keer naar... Ja, of wel, hele keer gaan. Allee, Ik had je bed? Ja. Oh, wacht even gratis, voordat we dat liedje gaan zeggen. Ik wou nog wel even erop attent maken. Wilt je opletten, in het volgende liedje heb ik een schitterende solo-jodel. Jodel solo. Echt die jodelen? Ja. Heerlijk waar, ja.
met door. Zie je, joh. Joh, giet maar eens op die kwijtspuul en dan worden we gaan. Nee, dat is niet. Moet je niet doen, joh. Weer zien met de bus naar Oostenrijk geweest. Naar Oostenrijk geweest. Naar Oostenrijk geweest. Weer zien met de bus naar Oostenrijk geweest. Wat hebben we gefeest? Weer had de schoen Tiroler Bruggs gezond. Tiroler Bruggs gezond. Tiroler Bruggs gezond. Weer had de schoen Tiroler Bruggs gezond. Met de gestaan zeg dat rondom. Wat wordt die bergen van die bleek? Ja, de leidie, holla die een, holla die o. Weer zonden samen op een slee. Ja, de leidie, holla die een. Weer ziet dat op ons skiën, zo in de veerse stie. Met bergen morgen vallen, dus schrik dat gaat ik niet. En sties dat geest verrooien, vertel ik het van die. Van de planten op de latten, stond hier op zijn gezicht. En we zien met de bus naar Oostenrijk geweest, naar Oostenrijk geweest, naar Oostenrijk geweest. Weer zien Met de bus naar Oostenrijk geweest, wat hebben we weer gefeest. Weer hadden in bed, Tiroler Bruggs gezond. Tiroler Bruggs gezond, Tiroler Bruggs gezond. Weer hadden schoen, Tiroler Bruggs gezond. Met alles erop en erop, wat wordt die bergen van die bleek. Ja, de leidie, holla die een, holla die o. We zaten samen op een slee. Ja, de leidie, holla die o. We zien dat ook om dansen, zo in de Polonaise. We waren goede assen en gaven als de geest. Op ander dansen klatsen, dat ding weer al met. En na de laatste jodel, dan kroegen we weer een bed. En dan gaan we weer een keer, hè. Want we zien met de bus naar Oostenrijk geweest. Naar Oostenrijk geweest, Naar Oostenrijk geweest. Weer zien met de bus naar Oostenrijk geweest. wat hebben we gefeest. Weer had de schoen Tiroler Bruggs gezond. Tiroler Bruggs gezond. Tiroler Bruggs gezond. Weer had de schoen Tiroler Bruggs gezond. Met alles erop en erop, wat was die verre van die plek. Ja, de leidie, holla die een, holla die o. Weer zaten samen op een slee. Ja, de leidie, holla die een. Holla die, holla die,